Geachte medeschepen, beste carnavalisten, beste juryleden en genodigden, beste vrienden. Allemaal welkom op de uitreiking van onze Kaiser Louis Prage. Maar eerst en vooral zoek gern een poer meisje in de blommetjes willen zetten. Meisje die al jaren hier veel voor ons prinsje komen en tot nu toe zijn er weinig die dat weten. Zelfs binnen onze eigen vereniging niet. Het zijn mensen die altijd voor ons in de weer zijn. Zelfs zonder dat men moet achtervragen. Wel, voor een zekere mensen doe ik mijn moed af. Want dat zijn echte carnavalisten die heel nerd op de zuste plas. Wat dat ze voor ons doen, om me nou niet onder grote klok aan hangen. We zijn gerust. Wel naar Sprintje komen appreciëren, al een baardrogen enorm. Mag ik hier bij mij vragen, de juffrouwen, Sabrina Buijs en Sophie de Strijker. Opperhoofd, dames en heren, allemaal hier aanwezig. Zoals gewoonlijk maken we gebruik van de prijsuitreiking van onze Kaiser Louis Prijs om iets te vertellen, vooral voor de winnaars van de prijs, in dit geval wel bestek, over het carnavalleven van onze keizer. Zijn moeder Finne, in blijde verwachting van haar eerste zoon, en vader Frans waren immers leden en lokaalhouders van de groep Prula. Op de 13-jarige leeftijd begon hij trompet te spelen en wat later werd hij lid van een Aalsterse groep. De carnavalmicrobe had hij meteen te pakken. Ook voor het vrouwelijk schoon bleef Alois niet ongevoelig. Hij huwde Agnes, dochter van Skariken en Tinneken uit de Zwarte Fles in Polaren. Hij vestigde zich in Polaren en na verloop van tijd kwamen Tanja en Guy het gezin vervoegen. Na enkele stille jaren met veel sanitair werk, pintjes tappen in de Zwarte Fles, maar geen carnaval, werd 1977 de start van een lange, onvergetelijke carnavalperiode. De fameuze carnavalmicrobe stak de kop op in 1977, zoals ik al zei. Alois kon er niet aan weerstaan en startte enkele dagen voor carnaval met zijn twee groepen, de Pipi's en de Lachende Augusten. Op een paar dagen tijd werden de wagens klaargestoomd in de gebouwen van Houtzagerij Hockeypal. Omdat de carnavalstoet van toen niet te vergelijken valt met deze van nu, scoorde Pollaren bijzonder goed en eindigde met beide groepen in de eerste vijf. Toen de prinsverkiezing van 1980 begon te naderen, kon Alois ditmaal niet weerstaan aan de druk van zowel binnen als buiten zijn vereniging om een hooi te doen naar de prinsentitel. Daarmee was Don August dan ook geboren. Op die onwaarschijnlijke verkiezing van 1980, waar velen van jullie niet zullen bij geweest zijn, met meer dan 5000 kiezers, werd Don August derde, na Don Jo en Don Kuiper, met liefst 1390 stemmen. Maar in 1981 was het radage. En 852 sympathisanten kroonden Don August tot prins carnaval van Hinove. Niemand echter kon vermoeden wat er nog allemaal zou volgen. Met 240 supporters trok Don August op 14 november 1981 naar Aalst voor de verkiezing van prins carnaval van Oost-Vlaanderen. Geen enkele kandidaat was opgewassen tegen zijn wervelende show met de French Cancan en Wienerbloed. Zoals verwacht kon onze prins zijn titel in 82 verlengen. Hij kreeg 1011 stemmen achter zijn naam op een totaal aantal stembrieven van 1182. Dat was genoeg, hè? Op 18 december 82 trokken wij met een ellenlange karavaan naar het West-Vlaamse Denterhem voor de verkiezing van Prins Carnaval van België 83. Het werd een klasse show met het al omgekende French Cancan, Le Plus Belle Boule de Paris, Josephine Baker, de Dansmariekes en een gevoelige vertolking van het liedje Oh My Papa. 1529 supporters werd Don August Keizer Carnaval van Hinove, titel die hij deelde met Keizer Don Maurice. Tussendoor waren er ontelbare bezoeken aan alle mogelijke activiteiten, met als hoogtepunt een uitnodiging op Carnaval Keulen in 1983. Voor al degenen die erbij waren, blijft dit onvergetelijk. Keizer Don August bleef verder actief in Carnaval, tot het noodlot toesloeg en Alois na een kortstondige ziekte op 2 juni 1997 overleed.
Sindsdien kent de Prinsenkamer en zijn actiecomité ieder jaar de Donnehuisprijs toe aan de groep die het best zijn carnavalideeën uitbeeldt. Zijn familie, zijn Augusten, zijn Pippies en als zijn vrienden zullen onze keizer carnaval Donnehuis echter nooit vergeten. Dank u. Voordat ik hem gewoon ontleen, mag ik aan zus iets zeggen. Dus ik volg al jaren de carnavalstoet. En de zondagmorgen, dan ben ik nesten 9 uur, 10 uur voor al de groepen te zien. Dat is de lood, hè. Ik zie aan, ik moet aan iedereen proficiat wijzen, waar we verbeteren ieder jaar met ons de stoet. Dat doet me enorm deugd. De foto's mankeren, dus veel ga je niet zien. Maar de kader was toch wel uit koper. En het voorste gedeelte bestond uit een vlies die je opwarmt en die je dus vacuüm kunt trekken. En ik heb dat gedaan omdat ook als carnavalgroep, dat je mee kunt kleine details enorm verbeteren op alle wogen. Dus je kunt vacuüm trekken, 10 keer, 20 keer, 100 keer. Altijd in een andere kleur. Je mocht dan een bak met 100 gotjes in, je zet een stofzuiger onder, je mocht aan het werk, je zorgt, bang en het hadden. Dus je kunt carnaval wogen, dus in details verbeteren nog, in klein details. Dus ik heb de eukens iets gemokt, ik heb een matras gemokt. Die matras heb ik een gezicht gegeven, omdat ik als kind, om een wale vroeger hier, een figuur in onze stad, met een kutte broek, dat heb ik gezien. Ik zie je een handleiding, man. Maar die had ik al niet. Als er mensen zijn die dat vacuüm interesseren, dan wil ik in dat nuster wel leren. Geen probleem. Tot ziens, Willem. Dus er staan een paar foto's op van mijn broer in, van Vivek. Hij pakt ze rood en hij steekt het down. Maskers en jongens van Wilbestek, mag ik al uw naam van de prinsje komen? Deze envelop wil veranderen met erin de loepers. €750. Voorzitter. Ja, we zijn hier al. We vinden de schoenprijs dat je er niet of kunt verdienen. En ik vind het nacht tof dat de prinsjekomer dat jaar na jaar opbrengt voor die prijs uit te reiken. En zeker dat een schoenen heldprijs, want dat is altijd welkom van een carnavalgroep. En wil bestit niet zijn zonder dat mijn pa ons elk jaar baas doet. Dus merci pa, en ik hoop alles dat jaar aan het baas doet. Van in die nacht. De vrede stoot maar zijn je aan. Voor de Rio! Voor de Rio!